Het maken van die figuurtjes, dat is iets waarmee ik begon als kind al. Dat vond ik zo fascinerend, die monstertjes. En omdat in een vrije vorm, een monstervorm, kun je alles doen wat je maar wil. Dus dan kun je iemands karakter visualiseren. Ik heb me altijd best wel gestoord aan beeldvorming door de gemiddelde media. Het mooie en de showbiz. Wat ik altijd een belachelijk iets vond, weet je wel. En, ik vind dat heeft weinig te maken met het echte leven. Ik teken liever freaks en monsters en ik laat liever een lelijk iemand iets leuks doen dan ik een mooi iemand een nepverhaal laat vertellen of zo. Dus dat is een beetje een commentaar van mij richting wat ik zie. Dit is van de laatste paar maanden gewoon. Ik hou altijd heel veel dingen bij me en dan kijk ik er nog eens naar. En totdat ik denk van hé, daar heb ik nu zin in en daar heb ik het juiste materiaal voor. En dat verhaaltje is nu af. Deze heb ik ook geschilderd, Finders Keepers. Ik kom altijd wel heel graag weer even terug. Ik heb natuurlijk mijn familie hier. Je hebt natuurlijk ook een bende. En heel veel vrienden. Dan ziet heel Friesland hoe zootje jij in je hok hebt. Ja, man. Als ik dan weer heel lang in Berlijn zit, is het wel leuk naar Sneek te gaan en andersom. Oh, dit zijn die Playboys, ja. Oh, die Playboys, ja. Daar staan ook mooie tekeningen in. Ik ben ook als kind gaan skaten en kwam in aanraking met een beeldcultuur waarvan ik zoiets had van wauw, dat is wel vet. Ja, dat is wel grappig. Zie, c'est moi. En dat was geen graffiti of moderne kunst voor mij, dat was gewoon precies het beeld wat mij aansprak. Ik ben opgegroeid met comics en tekenfilms en die wereld die sprak me altijd zo aan. Dit zijn alweer die characters die daar ook gebruikt worden. Oh, dat was de eerste keer dat ik voor de Playboy aan de slag ging, ja. Hij was echt een buitenkind vroeger, dus dan zit hij nu altijd binnen. Dat kon je vroeger toch niet voorstellen. Die beeldcultuur die gebruikt wordt binnen de sport is op die skateboards, op t-shirts, op stickers. Kijk, dit soort. Op allerlei uitingen binnen die cultuur werd een soort beeld gebruikt wat ik daarvoor nog niet kende. Dus ja, uit deze tijd, dat is echt het begin geweest en daar heb ik echt heel veel aan gehad, ook nog steeds. Zit dat wel in me en ik skate daar nu niet meer, maar ja. Ja, super. Wat je wel veel hoort is dat het lowbrow art wordt genoemd. Of pop surrealism. Ik schilder eigenlijk alleen maar op hout of metaal. Omdat het doek werkt voor mij gewoon niet echt. Ik kan daar niet... je kunt het niet zo mooi bekrassen en schuren en beschadigen als hout. Ik wil toch een beetje ruiger aan de slag kunnen, in het begin zeker. Ik hou heel erg van allerlei ongelukjes en rare krassen en foutjes in mijn werk. En die kan ik veel beter organiseren, zeg maar, op hout. Dit is ook wel een leuk stukje collage. Hè. Dit is een telegram. Sofort komen. Mutti ligt in sterben im Garten. Mama ligt dood in de tuin. Gebruiken we die maar niet. Dat koop ik op vlooimarkten, weet je wel. Oude koffers vol met papieren en zo. En dan vind je er de meest vreemde dingen tussen.
Hallo, du kriegst eine A4 umsonst dazu. Oh, das ist cool. Kannst du dir aussuchen. Ich habe mir noch mehr ausgesucht. Okay, alles klar. Dann Und habt ihr das hier auch noch als Artprint? hier haben wir auch. Willst du die in A4? Ik weet niet, vielleicht dass das ausverkauft ist. In Amerika is die cultuur wel veel groter. Dan heb je veel meer artiesten die soortgelijk werk maken. En ik denk dat dat komt door dingen als skate- en surfcultuur. Die natuurlijk ook daar ontsproten zijn. Ja, ik doe het samen met Matteo, mijn collega, een jongen uit Californië. En die heb ik in Berlijn leren kennen. En de galerie is dus van ons beiden en we exposeren beide ons werk. Ja? Ist gut? Sehr gut. Wunderbar. Das nehmen wir. Verkaufst du auch diese Bilder? Also Ja, quasi ja. die Original? Ja. Oder? Will ich in mein Portemonnaie filmen? Dankjewel. Ik maak echt heel veel eigen werk, echt veel. En ik probeer elk jaar een paar commerciële klussen te doen. Ja, ik heb een agent in Amsterdam voor commercieel werk, ik heb een agent in Sydney, ook commercieel werk. Tegenwoordig doe ik veel voor die mensen in Sydney. Dus ik heb de laatste 2 jaar een paar campagnes daar gedaan, reclamecampagnes. Where is it going? Back to Italy. Oké. Niet dat elitaire, niet een steriele wanden met een mannetje achter een tafeltje met een half brilletje die iets is te lezen waar je niet naar binnen durft omdat je nou met hem moet praten over kunst. Weet je wel? Gewoon relaxed. En dat hebben we een beetje proberen te bouwen. Einde.